shoppen jou benamelijk fysiek of online? Beiden. En wat dan benamelijk fysiek en wat dan online? Nou, alles. Behalve gewoon net. Hier zo, voor de boekenwinkel en zo, kom ik graag fysiek even kijken. Even neuzen, even de geur en de sfeer proeven. Wat is nou het geheim van Dokkum? Ik denk toch wel de gezelligheid. Ik denk als je kijkt hier in de omgeving en je kijkt naar alle pandjes, je kijkt naar de gevels. Het is allemaal verschillend. Ja, dat maakt het sfeervol. In Dokkum willen ze de bezoekers nog zo vaak mogelijk naar de fysieke winkels loeken. Het winkelgebied van de stad kreeg in het vorige onderzoek nog een zo'n als rapportcijfer. Nu is dat een 8,1. De stad pakt leegstaan aan door het winkelgebied lietser te maken, maar meer afwisseling te aan. Nou, de laatste jaren ben ik gewoon heel veel nieuwe winkeltjes bijkwamen. Winkels ben opknapt, nieuwe geveltjes. En ja, we merken gewoon dat het echt steeds drukker wordt in Dokkum. Mensen vinden het al hartstikke leuk. Al jaren binnen de ondernemers, inwoners en de gemeente dwaande om het nieuwe huurders van winkelpannen zo makkelijk mogelijk te maken haar hier te vestigen. In een aantal gevallen worden er andere huurvormen afgesproken. Nieuwe ondernemers kunnen geholpen worden met een soort van ingroeihuur. Dat de eerste jaren gewoon niet de volle pond wordt betaald, maar dat langzaam maar zeker men naar een genormaliseerde huurprijs toe gaat. Maar wat ook steeds vaker voorkomt, is dat er een omzetafhankelijke huur wordt berekend. En dan is er een gezamenlijk belang tussen de winkelier en tussen de vastgoedeigenaar, want die hebben er beide baat bij wanneer het goed gaat. Reinders had nog wel een tip voor steden die het wraksleer mee leeg staan. Het is gewoon samenwerking. Maar je moet ook niet wachten totdat de gemeente eens een keer met een plan komt. Uiteindelijk moet je het gewoon zelf gaan oppakken. Dat is ook in Dokkum gebeurd. Er zijn een aantal enthousiaste ondernemers geweest. Die zijn gewoon begonnen. Die hebben de koppen bij elkaar gestoken. En uiteindelijk moet toch ook die overheid, die lokale overheid, die moet toch ook een duit in het zakje doen.